Er zijn de afgelopen 10 dagen ruim 500.000 bezoekers afgekomen op Park Hilaria. En dat is iets minder dan vorig jaar. Toen stond de teller op 550.000. Waar dat mee te maken heeft, dat kan de organisatie niet precies zeggen. Park Hilaria viel samen met de laatste vakantieweek, dus mogelijk was het geld van de mensen op. Maar ook al zijn de bezoekersaantallen lager, toch is de organisatie tevreden. Want er zijn geen rampen gebeurd en het weer was fantastisch, zeiden ze. Volgend jaar staat Park Hilaria weer op dezelfde plaats. Mogelijk hebben de omwonenden dan wat minder last van geluidshinder.